Oh no. I think Spidey escaped. Hey, good morning, Spidey. Oh. Hello, we on the stable. And what are you doing, Renske? Sally even lanceren. Sally lanceren. En hier is Elvis en die is heel ongeduldig. We gaan even machinaal rijden, of in ieder geval Yvonne gaat even rijden. Yvonne gaat op Tajerijn. Op Tajerijn hebben we lekker poetst. Die staat er heel mooi voor. As a real gentleman. Ja. He enjoys the ride. En daar hebben we Renske. Hallo. Het is zo mooi. Knappe Sally. Ja. Hola. Ik knap het. Hey, Danny. Ik denk dat ze het wel zelf vinden, maar ook al zo. Het bezoek. Oh, kijk eens even. Joeke. Joeke. Ja, jij hebt muziek. Ik weer moet poetsen en toen jij die muziek, kijk, de hele tijd de heren wat niet achter van, hé, wat is dit voor geluidjes? Die van de boot? Ja. There's a party outside and Tajerijn is reacting on that.
En ze had een vet goeie hij had een vet goeie stap. Het is echt een beautiful horse. Mooi hoor. Rocky. Hey. En Glendy. En Silke. En Spidey. En Daisy. En Peach. En Vera. En Tjoeke.